Orgaandonatie, ben je daarvoor? Ja, daar ben ik voor. Ik heb me al lang opgegeven. Nou is het in deze gemeente maar 20% die daar aan mij doet. Wat is jou dan? Ja, dat vind ik heel weinig. Ja. Begrijpen jou dat? Nee, ik begrijp het niet. Waarom net? Omdat iedereen, als die er aan toe is, heel graag zoiets wil hebben. En dan vind ik ken mensen die het wel graag zouden willen hebben, maar niet zelf geven. Nou, dat vind ik slecht. Ik ken ieder meisje, maar je hebt vrijheid in de mannen letten. Ik ken net een oordeel fel, ik wil net over een oor praten. En dat doen we net. Wat doe je zelfs? Ik naar nee zijn. Je gaat nee zijn. Want? Ik hoef er geen verantwoording van te leiden. Geen probleem, dat is mijn nee, is mijn nee. Principiële redenen, maar dat moet ik net over zeggen. Nee, maar misschien even een beetje, waarom is jouw nee en nee? Kun je daar een beetje in mij nemen? Omdat het geen ja is. Ja, ik doe het zelf ook net door mij. Nee, hè? Nee, helemaal niet. Bewust? Ja, En waarom net? Ik vraag je mij. daar heb ik absoluut geen trek in. Dat nog met mijn slecht orgaan er vertrok in. In Dantimadiel is 20% gaat voor orgaandonatie. Dat Ja. is heel leeg. Als je het Ja. vergelijkt met de rest van het land. Ja, Wat zeggen ze jou dan? ja. Maar ze zelf weten. Ik ben al jaren donor. Ik ben ik nog al in Dokkum. Dat we nog voor 1925. Oh ja, we zeggen, ja, is een formulier heb je dan, hè? Dan kun je daarop sturen of we storen. Hè? Heb je dat al dien? Dan ga ik dat niet, maar dat komt wel. Orgaandonatie in Dantimadiel. Maar 20% door daar aan mij. Wat zeggen ze jou dan? Nou, dat is net een broer. Maar ik ben zelf ook net lid van ja, dus, Ik net? nee. Waarom net? Ik vraag je mij. Nou, weet ik niet. Ik vind het een raar idee. Oh, dat weet ik nog net. Ik heb wel een paar brieven binnengekregen, maar ik ben er nog net uit. En waarom net? Ja, ik vind het een moeilijke beslissing. Dus ik weet wel dat ze aan laten deden is en dan dat het net wist was het, ja, wat er maar gebeurd is. Maar. Nou, dan wist het toch al net meer. Nee, maar alsnog, dit ja, weer net. Ik ben een beetje paard. Ik denk dan zelf dat ik misschien mijn familielid of mijn vriend of zij al lid was. Dat die een keuze met meidje. Ben ik Bahariëns. Ik ben er ook nog net ooit net. En is het meer een nee of meer een ja? Ja, dat weet ik dan net. Op de ene kant zeg ik ja, maar op de andere kant zeg ik nee. Ik twijfel ik nog. Nou, dan moet ik zeggen van, ik ben er ook niet bij. Je bent er ook net bij. Met de vrouw al. Oké, eerst even, waarom ben jij er net bij? Omdat ik al oud ben en ik hoef daar niet meer bij. Dat hoeft niet meer, want mijn orgaan ben al hier oud en berikken. Als ik na mijn dood nog iemand kan helpen, het zij met lever of nier of hart, dan denk ik, ja, het is schande als dat in de grond komt. Dat is mijn redenatie. En zeg je wat ik man, ach, doe het toch maar, want ja, misschien kunnen ze er altijd nog wat uithalen. Nee, dat zeg ik niet. We laten elkaar wat dat betreft volkomen vrij. Als dat zijn opvatting is, dan heeft hij daar recht op. Ik heb zelf altijd slachter geweest. En ik heb zo vaak bargen niet meer gesnijd. En daar heb ik zelf geen zin in. Nou, ik zou zeggen, ziek in mijn oor. Of ik het